Mirjam en Johan maken al muziek vanaf hun prille jeugd. Met Twarres stonden ze 10 jaar geleden op nummer 1 in België en Nederland. Webbisto is de enige Friestalige nummer 1 hit tot nu toe. Na eerdere pogingen om een opvolger voor Johan te vinden, probeert Mirjam het nu alleen. Omroep Friesland volgt Mirjam in die zoektocht naar het nieuwe Twarres. Nu zul je wel gebeld worden in het liedje. Ja. De Groene Zomershow. Hey ho, het werk is weer gedaan. Zit op kantoor bij ambtenaar, dan kun je gaan. Als je van muziek houdt. Met een goede bekende. Hallo? Hier ben ik, Webbisto. Het is te lang lief. Het was Twarres. Maar het Twarres is terug. Wat zeg je? Het Twarres is terug en ik grek naar me aanwijzen. Oh, je gaat in één keer Fries praten? Ah, nee, van Twarres, wat best wel altijd geweest. Hallo? Hallo Mia, maar waar best wel altijd geweest, krek, hè? Hoi. Ja, nee, ik ben even ondergedoken geweest, maar ik ben nu weer terug. Mirjam schreeuwt nog weer een soort nije noers. Ze gaan vaak op persoonlijke dingen. Uit het verliezen of uit haar taastige lippen. Op dit tijd schreeuwt Mirjam versjes die het gaan over de vriendschap tussen Johan en Mirjam. Ze zijn beiden nog altijd in werk hier. Johan is trouwd met Vincent en Mirjam brengt een soort tijd met haar erop. Dus liep wel eens een zeldzame zenuwziekte constateren, dat er op Johan zijn lippen bot verloren is. Hey, hallo. Ja, mooi. Ik wil daar maar wonen. Studiootje ernaast, nee. Het is gewoon heel lekker om gewoon op het wetter te wezen. Even nergens na te denken en op een of andere manier op het wetter. Dan wordt hun holle gewoon heel leeg. En dan dat is heerlijk. Ik had het nooit verwacht. Helemaal omdat wij gewoon talentjachten deden en in één keer top 100. En dan gingen we naar beneden en zitten we in 30 en dachten van nou mooi, 35. geweldig. Ja. En dan gingen we naar beneden en in één keer gingen we omheen. En toen ik erop in. Jullie staan 1. Oh, Nou, het is gewoon nou, net leuk. te beseffen. Nee, dat is heel apart. Echt heel apart. And the winner is Twarres! Wow, this is unbelievable! Great! This is great, thank you. We didn't expect it, and we are very happy. Het is
het gebeurde gewoon. Iedereen vraagt van, nou, hoe is het? Maar ik heb altijd gezegd, want er werd dan gevraagd, word je dan geleefd? Ik zei, nee hoor, helemaal niet. Nee, ik bepaal alles zelf. Maar na de hand denk je van, ja, nee, dat is helemaal niet waar. Want je wordt inderdaad geleefd. En je agenda, je hebt helemaal niks meer zelf in de hand. Oké, Pieper komt-ie. Goed zo, pak hem. Zoek. Dit is Pieper. Zoek. Zoek. En dit is Tommy. Tommy, Thomas, kom eens, we zitten. Tommy is een beetje een zeurtje. Want Tommy die heeft geen spelletjes en die vindt niks leuk. Behalve eten. Bravie, ja hoor. Ben je zo lief? Ja, kom maar. In de vestjes van Twarres heeft Mirjam alles zong hoe het misbruik troch haar huid. Haar huid de mem wie een utelkoor en zo nu en dan wennen Mirjam bij haar huid. Doet ze in de studio Waar bist o hier zong, het hij hem zelfs te kwaddiën. Ja, het ging hem eigenlijk alleen maar om wat er in die fles zat. En, als er bijvoorbeeld geen eten voor mij was tussen de middag, ik deed de koelkast open en dacht van ja, dat is niet echt eetbaar. En alleen maar snoep moest eten tussen de middag. En vervolgens kotsmisselijk weer naar huis moest. Ja, als je dat soort dingen belangrijker vindt, dan doet dat wel zeer. Dit is hem zelf. Die heb ik dus gekregen van zijn moeder, mijn oma. Hij was nogal een autofreak. En schreef ook liedjes. Dit is het toetsenbord van mijn vader, de Hammond. De Hammond waar hij alles mee deed. Allemaal snoertjes zelf eraan gebakken en zo. Muzikaal waren we echt maatjes. Aan de andere kant was ik zijn oogappel. Maar aan de andere kant deed hij ook dingen met de oogappel die hij niet had moeten doen. En dat was dus zo verwarrend. Maar ik heb hem nooit... Klinkt heel raar, maar op een of andere manier heb ik hem nooit kwalijk kunnen nemen wat hij met de oogappel heeft gedaan. Omdat hij, zeer beschonken was. Maar dat mag nooit een excuus zijn. Maar gewoon op dat moment niet beter wist en gewoon stom deed. En gewoon eigenlijk niet wist waar hij mee bezig was. Doe dichtbij, zei ik hard van mij. We hebben zuiders neer gerold. Met een goede bekende! Mag even een applaus klinken, want het is lang geleden. Ja, dat is al lang niet. Je hebt een nieuwe single uitgebracht die wij best leuk vinden. Leuk! Onder de naam van Twarres weer. Ja. Wat alle luisteraars nu die dit horen, die staan te springen om te horen hoe je liedje klinkt. Ja, draai hem zo wel even, of niet? Ja, we gaan even een stukje doen. Met banjo, hè? Dan heb je mij al. Ja. Leuk, hè? Kijk. Wist ik nog net dat ik voor eens aan volle vielen zoek. Is dit Fries? Ja. Oh, ze zijn lange tijd. Ja. Lange tijd. Ik de juiste keuze maken haar. Juiste keus gemaakt. Juiste keus. Goed zo. Is de beste helft van mij. Het gaat over Johan, hè? Nee, ik ken echt net zonder die. Hey! Best van mij en best van mij. Best mijn leven, best mijn fijn. Ik dacht in mij zo. Ik ben er heel trots op, ja. Ik kijk, ja. Ja, geweldig. Ja.
Ik bedoel, het is toch heel apart, Friese taal. Nou, een jongen van het Nederlands, die versteert er helemaal geen woorden van. En dat ze al een keer wel mooi jongen. En het was geen concept of zo. Nee. Heel vaak dat was toen in die tijd, had je van die dancehitjes maar het was allemaal bedacht. En wij waren gewoon beste vrienden, of zijn beste vrienden, hebben een liedje gemaakt. En dat pakte heel toevallig heel goed uit. En dat was het. Nadat Johan ophouden weer met Twarres, is hier een letter de diagnose stelt dat hij de erfelijke spierziekte afaxie van Friedrich heeft. In het ziekenhuis hingen ze zijn tegen mij van dat is de polyneuropathie. En dat is dus echt dat de zenuwen afsterren. Maar mijn pa had dat ook en die had een van de slimste vormen. En die wordt 86. Of is het al worden. En ik zie iets van, ja, het had natuurlijk wel heel veel pijn. Maar was hij oud en hij herinnert nog wel stukjes. En dus ik zie iets van, ja, dan is dat zo. Ja? Ja. En dus van Jonne optreden? Ja. En waar is dat precies? Het is voor Stichting Joris. Dat is een jongetje die heeft een stofwisselingsziekte. Ja. En dat is een hele zeldzame ziekte. Er zijn maar 500 kinderen of mensen over de hele wereld die dat hebben. Ja. En het is een soort benefietconcert om verdere onderzoeken te stipjen, zeg maar. Dames en heren, mag een groot en ovationeel applaus. Hier is Twarres. Hallo, iedereen. Hoi Joris. Het eerste liedje wat we gaan spelen, dat heet Children. En dit wil ik graag aan jou opdragen, Joris. Dit is Children. Children of the sun. Toen waren we vervroegd, waren we oproepen. Dus we moesten er komen en toen hingen we al zoiets van, wat is dit nou? En toen werd het dus nice verteld. En toen, ja, dan kun je bijna niet meer. Dan ben je echt helemaal kapot. Je leven staat gewoon in op dat moment. Maar dit gingen we net verwachten. Dat is het gewoon. We gingen verwachten. Het slimste wat er gebeuren is polyneuropathie. En dat is heel slim. Maar dat kun je maar leven. En
dat weer de gedachte van is. En dan krijg je dus die dat je heel oorziek bent, dat je net oud wordt stil. En dan is dat heel moeilijk. Dat is gewoon kut. Het is gewoon... Dat je gewoon de 50 niet haalt. Dan zit hij hier naast me. En denk ik van... Het is veel te vroeg, weet je wel. Dan ben ik daar nog echt niet aan toe om hem kwijt te zijn. En nou, ik vind wel dat hij er heel moedig mee omgaat. En... Sorry. Geef niks, lief. Samen wil ik verder met jou door de weg gaan. En steeds weer de deur hierin willen staan. Na, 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 na. Zometeen. Weet je wel nog? Ja, als je klaar bent, dan is je haar zeiknat natuurlijk. Ja. Moet je een beetje veunen. Ja, dat letten we niet meegenomen. Dit hij zegt, is het nog net. Dat ik van je zag voor de vierde zoen. Maar lange tijd ben ik nog eens. Dat ik de juiste keuze maken ga. Dat is de beste helft van mij. En ik weet het zo goed. Kan ik niet mijn eentje daarachter. Niet, in ieder geval niet. Kan ik niet ervoor langs, hè? Het verschil tussen jou en de band plus de koor moet groot zijn. Dus je kan niet als koor kun je... Hè? Ja, precies, maar dat is zeg maar vooral niet te blij en... Nee, ik ben niet blij. Helemaal niet. Sowieso moet je een stuk naar achter dadelijk. Toen belde iemand mij op en zei van... joh, ik heb een bandje misschien. Vind jij dat wat? Twarres. Ik zeg, Twarres, dat zegt me iets. Paul de Leeuw, dacht ik. Ik zeg, bij Paul de Leeuw geweest? Ja, inderdaad. En ik zeg, nou, dat hoef ik niet over na te denken. Dat gaan we gewoon doen. Ze komen uit Warga. Geef een hartelijk applaus. Hier is Twarres. Dat ik daar zeg, lang verliefd. En mijn dochter toch zeer, had ik de wereld in. Dat ik daar zeg, lang verliefd. En mijn dochter toch zeer, had ik de wereld in. Ik zocht daar, ik ken daar, ik viel daar. Elke keer opnieuw, ik zocht daar, ik ken daar, ik viel daar. Elke keer opnieuw. Goed. Is het goed? Ja, totaal ander vak geworden. De muziek is hetzelfde en de muzikant zijn is hetzelfde. Alleen verkopen en dergelijke, dat is zo verschrikkelijk naar beneden gegaan. Dus het is een heel moeilijke tijd voor iedereen. Ik heb er nog steeds plezier in. En, ik bedoel, het is het leukste vak van de wereld, dat blijf ik zeggen. En ja, nou, mooier bestaat niet. En dat zie je vanmiddag maar weer. En met heel veel creativiteit kom je tot ongelooflijke leuke dingen.
Nou, wat voorspeld is. Uiteindelijk steeds minder een rolstoel en een scootmobiel, een zonneskaft, een traplift. Ja, het hele huis is er nou maken en ja, we weten niet hoe het gaat. Dat kind moment wees dat ik niet eens gewoon voor de minder kind en het kind wees dat het nou stabiel blijft. Ja, dat kan van alles gebeuren. Dus ik leef maar dat dag nou. En Mirjam zei ik van, je hebt er rond geweest, maar ik snap het wel. Want dan moest er op een gegeven moment leren om te gaan. En Mirjam, die had dat net. Maar die wil gewoon net dat ik ziek ben. En dus de acceptatie is gewoon heel moeilijk. En ik denk dat ik op een gegeven moment mij er meer bij Deljong heb, denk ik. Ja, maar het is ook meer voor de laatste tijd nu. En helemaal met Twarres, want het liefst... Weet je, dat is het gewoon. Het liefst zing ik met jou. Ik hou van Twarres, maar ik hou nog meer van Johan. En Johan is degene die Twarres is met mij. Maar dit album maak ik gewoon voor Johan. Zo heb ik het ook. Zo doen we dat. En nee, maar dan weet ik waar ik het voor doe. Weet je wel? Dan heb ik een doel. En zo zie ik dat ook. Nou, gisteren nog kwam ik uit de studio. Meteen naar Johan. Moet je dit horen? De nieuwe mix. Nou, Johan weet precies hoe dat voelt. Het is ook geen optie om een mix van daarvoor te draaien. Weet je wel? Waar de snare net even anders klinkt. Die cd's gooi ik allemaal weg. Of, nee, dat heb ik nog niet gedaan. Er ligt ook echt zo'n stapel met... Maar dat is oud. En dan heb ik iets nieuws en dan ga ik als eerste naar Johan. Ja. Altijd. Mooi. Is de tatoeage al lang? Ja, ik weet niet meer hoe lang. Zie je hem zo? Mijn ogen? Dat is dus... In feite komt dat een beetje op hetzelfde neer waar het met Johan nu ook om gaat. Je moet kijken naar nu, en niet naar gisteren en niet naar morgen. En waar het voor mij om ging is, ik kan helemaal kijken met, oh ja, dit is gebeurd en dat is... Tuurlijk, naar die ogen staan, je moet en achterom kijken en deze ogen kijken vooruit. Maar het gaat om het nu. En je moet van het nu genieten en gisteren en morgen, die blijven er wel, zeg maar. Het gaat om vandaag. Daar gaat het om. Inside I already knew that none of our dreams could pull you through. Oh, Benjamin, take me by the hand. Benjamin, you'll be home again. The hero you are, my dearest friend. You have the Dankjewel. En daarnaast, dames en heren, de trots van Friesland. Twarres komt binnenkomen met een hele mooie plaat. Dus geef ze een groot applaus. Mirjam Timmer! Motel West Coast is een gelegenheidsformatie die 1 keer in de 2 jaar repertoire uit de westkust van Amerika speelt. 2 keer een uur in theaters en dat is ontzettend leuk. En dat hebben we afgelopen jaar ook weer gedaan. Het
mooie van Motel West Coast is dat iedereen in de band, dus de muzikanten en de zangers, iedereen heeft zijn eigen plekje. Ja. En iedereen is ook op zijn plek. Iedereen voelt zich thuis op zijn plek. Iedereen heeft zijn functie. Ja. En dat heeft Julian, dat heb ik, dat heeft Meer, dat heeft Siep. Iedereen mag zichzelf zijn op zijn en haar manier. En dat is het mooie. En dat past zo goed bij elkaar. Heel veel mensen zeggen ook van, ja, je ziet gewoon dat je er plezier hebt op het podium. Nou, dat klopt, want dat kan ik niet acteren. Ik kan überhaupt niet acteren. Dus dat kun je niet. Ik kan het niet zo van, oh, wat heb ik het leuk. Terwijl ik het niet leuk heb. Dat zie je inderdaad aan ons en dat is gewoon heel leuk. Elke avond is een feestje. Hoor je dat zoveel? Ja, ik ben eigenlijk wel toch meer een natuurmens dan een stadsmens, denk ik. Maar soms kan ik hier ook wel uren blijven staan, hoor. Of dan ga ik zitten, dan neem ik een kleedje mee en een biertje en een sigaretje. En dan ga ik met die honden spelen en dan vind ik het wel best. Ik heb wel een soort prestatiedrang, maar het moet wel reëel blijven. Het moet niet een soort drang worden voor mij alleen van, nou, ik moet iets bereiken terwijl niemand er een reet aan vindt. Ik heb er nou voor gekozen om het alleen te doen dan. Maar ik ga nou gewoon kijken hoe deze plaat gaat. Ik zie het wel. Als het gewoon niks wordt, dan is het gewoon klaar. Ook. Dan is er geen Twarres meer. Dan is het gewoon voorbij. Dan is Twarres ook gewoon zoals het ook gewoon in mijn herinnering moet blijven. En niet dat het zo'n aflopende zaak wordt. Dat ik tegen je zeg, ja, maar je moet mijn liedje draaien. En niemand draait het. Ik bedoel, als niemand het wil draaien, dan draait het maar niet. Ik vind het eigenlijk een heel leuk liedje. Is dat een hartstikke leuk liedje? Ik had graag gezegd dat ik er geen reet aan vond, maar ik vind hem eigenlijk heel leuk. Dank je. Ja, zeg het maar gewoon, Mirjam. Leuk je weer gesproken te hebben. Dankjewel. Tot snel. Wij vinden het echt een leuk liedje. En nou, keep up the good work. En nogmaals, heel veel sterkte naar Johan toe. Ja. Dankjewel, zal ik doen. Hoi. Hoi. Doei.